Nou, deze vrouw die weer net zo aardig als ze nou binnen. Die vliegen al hier op morgen. En die zei van, ja, dit is wel een beetje te massaal. Ik begin te rennen. Die vliegen achter daar en hoe het stek heen. En dat weer 4 minuten later. En wat ging je er toen trouw heen toen je dat zeggen? Oh shit, het zult er net zo wezen. Het wie Wolsa, het uit Balen-Nassau afkomstige edelhert van boer Tom Krol, giet er Arun Augustus als een hazen van trog. Als paniek has, dan springen ze er wel in. En het gas vier het oors wel mij. Maar ja, als je echt in paniek bent, ja, dan doe je het zelf ook. Dan word je eruit vanzelf. En dat is ik niet in. Dus ja, jammer, maar helaas. De boer hier eerst nog hopen dat het best gauw weerom komen zou. Want we hem voor de bronst ophellen, om de vrouwtjes te dekken, zeg maar. En ik denk, nou ja, als ik kwam naar jaren, dan komt het wel weer om. Maar ja, voor hem weer de omgeving vreemd, zeg maar. Dus dat onze het eruit binnen, die komen eigenlijk altijd wel weer om. Daar mag ik net achterom gaan, en die komen uit zichzelf wel weer om. Maar dit is er net dus. En nou, we hebben alles uitgezocht. Met warmtebeeldcamera's hebben we jongens zien op een Vinnekoen. We hebben alles jongen rijden, hazen, vogels in de biem, maar mijn hert net. Ont het bokhert Arun Wieke samen opdoekte in Jesterwoorde. Toen kwam er een mooi bericht op Omroep Friesland. Daar zie ik vaak naar. En ik denk, hé, dat is hem. Hoe het daar omstapte, parmantig. Ik denk, dat is hem. Dus ik ben bezig om te sporten in de buurt. Ik hoop dat we Joert of morgen op paard kunnen om bij de karren weer op te hellen en dan weer om te brengen bij die vrouw.